met Dirk Baron. En dit is het Frieske nieuws van vreed 3 februari. Sneeuwval zorgt voor oerlijst. Het Zonderland naar Olympische Spelen. En meest zie ik het in bezig zwerg naar vermiste politieman. Dat en meer. Nijdwaarberucht van Piet Paulusma. Joen en vannacht, matig en strenge frost op het Versloon. Maar min 12, min 13, misschien wel min 14 of 15 graden. En morgen een volle winterdag. Hoe die frost, in de nacht strenge frost. Goejoen en welkom bij Joert. Flinke sneeuwval van de morgen, ook in uw provincie. Door de sneeuw en de gledens ontstaan er zo'n 20 ongelukken. Er rekken geen mensen slim verwoenen. Dit is de provinciale dik tussen Bolzet en Warkum van de morgen betiert. Auto's houden rekening met minder waar en rieden stadig. Toch hier de politie het nog druk met ongelukken. Zo rond de middaguur hebben we toch heel veel meldingen van ongelukken gehad. En dat maakt toch dat de sneeuw echt invloed had op het verkeer. Wat voor ongelukken waren dat? Voornamelijk blikschade, gelukkig, uitzuiden materiële schade. Maar toch ook een paar dat de ambulance nog even ter plaatse moest komen om mensen te checken. Maar dat viel gelukkig achteraf allemaal mee. Het KNMI kwam op betiert met een waskoging voor extreem waar met code oranje voor Friesland. En dat had nevens de politie goed geholpen. Op de Jouwer hien ze druk bij Rijkswettersteert om de Frieske dieken goed skin te houden. De ierswegencentrales in Zuidwest-Friesland die waskoging voor levensgevaarlijk iers. Sowieso lezen kanalen en marren op een soort plakken nog heel tijd gewoon iepen. En toch de sneeuw binnen krek versen wekken haast net meer te zien. Een van die plakken dat het lang niet vertrouwd is hier midden in Warkum op de Alverstede-route. Hij is rood. Wat betekent dat, Adema? Nou, dat het ijs nog niet voldoende dik is en niet voldoende sterk. Ik durf het ook niet om er hier op te stappen. Nee? Nee, het is onverantwoord. Als je nagaat dat van de week lag hier 6, 7 centimeter ijs in. En door het neergaan van de wind is er weer een stroming ontstaan. En dan sliet het ijs aan de onderkant enorm snel af. En daar toch leidt je nou nog maar 4 centimeter ijs. Baanmeidje is dat net mogelijk. Het is teken niet van de hele Zuidwesthoeken. En er komt de sneeuw van Joert nog eens bij. Ja, terug binnen Wiewakken haast net meer te zien. Als je nagaat dat het gisteravond nog open blijft, vanmorgen was het dicht. Nou, er is misschien een centimeter, 2 centimeter ijs zit erin. En meer niet. Dan gaat het echt ook gevaarlijk, hè? Dat is echt gevaarlijk ijs. Ja, we gaan ook niet afzetten, want dat suggereert van dat is afzetten, dat is niet vertrouwd. En verderop kan ze er wel doorzakken. Het advies van de Ierswegencentrale is om 14 en 4 op te zieken. Dat is wel vertrouwd. Of gewoon de Iersbaan. En in Jennewoud wordt morgen de eerste toertocht op natuurreis rijden. De organisatie is volop dwaande om de route in de polder sneeuwvrij te krijgen, zodat er veilig reetriden worden kan. 4.000 mensen kunnen moment waan onder familietocht. Als het heel kan, meesten belje, want de traaimachines staan op het ijs. Geen moment rest is er Joert voor Age Veldboom en zijn team van Iersclub Lieds Begin. Want er is een soort sneeuwval en dat moet aan de kant om vat te komen dat er morgen ongelukken gebeuren. We gaan nou extra materiaal aan rukken litten en het baantje leidt er al, maar hij moet breder. Want we verwachten nogal wat meisken, maar we krijgen toch al wel de compliment. Nou, hier is er zelf al jet van de meisken die zeggen wat een mooie baan en wat leidt het hier zo prachtig onder. Ja, het is een prachtig gebied. Ja, helemaal stil en morgen is het net stil natuurlijk, maar ja, prachtig. Om de 15 kilometer lange tocht droeg 2 gemeenten gaat, maar strek 2 vergunnings komen. Dat slagen Joert en ook het Nederlands Reedriedersboen had het parcours van een beetje goed kaart. Ze hebben het hier prima voor elkaar. Het is een enthousiaste club hier die altijd al jaren en dag goed organiseren. Dus daar hebben we geen twijfel over. Goed 4.000 mensen kunnen morgen aan de familietocht meedoen. Even de rieders die het Iersjoert al even testen, is de ijskwaliteit poer best. Dat is het Nederlands Reedriedersboen ook opvallen. Nevens het boen is Jennewoud een van de favorieten om de eerste marathon op natuurreis te organiseren. Nou ja, als je nu naar het weerbeeld kijkt, dat was tot gisteren overal hetzelfde. En nu is er vanmiddag sneeuw gevallen, maar hier rondom Eenewoude valt het eigenlijk mee. En ja, als de komende dagen de sneeuw er wat af wil, dat de organisatie het eraf schuift, ja, dan zou het mogelijk hier midden volgende week kunnen. De tocht begint morgen om 10 uur. De verwachting is dat het smoordruk wordt.
En zorg voor een volslijne oorzaak van activiteiten in uw provincie op uw website omroepfriesland.nl. En is het mogelijk om nieuwe activiteiten aan te melden. Epke Zonderland tocht mij onder de Olympische Spelen in Londen. Dat is voor de beetje bekend maken door het gymnastiekboen KNGU. Epke moet de komende man nog wel farmbehoud tonen. Hij biedt Jeremy Jeffrey Wammers in de race voor 1 plak op die Spelen. Beiden voldienen begin januari zonder kwalificatie eersten. Zond die tijd weer er nogal wat aggravatie over de vraag waar het gaan moest. Het is voor Epke Zonderland een grote opluchting dat er nou lang om let duidelijkheid is. Ik natuurlijk de laatste tijd, ik moest gewoon vanuit gaan dat ik zou gaan, want het programma ging maar verder. Maar het zit toch in de achterrollen, spookt het nog wat van. Het is net definitief en een volle onrust in de media natuurlijk de laatste tijd. Dus het is fijn dat het nou in ieder geval uitsputsen is. De kans bezit nog wel dat Wammers het besluit van de turnboen nog voor de rechter onvjochtet. De politie had Joet in de bossing van Beenstersweg op Nijszocht naar haar vermiste collega Friso Wouda. De politieman in opleiding werd al zo'n tijdje vermist. De oud-draagster is moa's voor het laatst jongen bij een pinautomaat in Greens. Omdat hij zijn tjenstpistool bij hem had, moet je politie en familie haar een grutte zwargen. Juster is al mooi een helikopter bij Beenstersweg zocht. Uiteindelijk is dit gebied gekozen omdat we weten dat Friso in dit gebied nog wel eens kwam. Is dat eigenlijk de enige hint waarom jullie dus hier zoeken? Dat is op dit moment echt de enige hint. Wouda hier mandje de nachtdienst in matten, maar hij kwam net opdagen. Collega's zeggen het komt wel eens vaker voor dat dat gebeurt. Dus ze zijn nog wel geprobeerd contact te krijgen, telefonisch contact. Dat was niet gelukt. Ook in zijn woning bleek hij op dat moment niet te zijn. Nou, dinsdagochtend had hij zich nog niet gemeld. En toen hebben we gezegd, wacht even, hier klopt iets niet. Vanaf dat moment zijn wij uiteindelijk aan het zoeken gegaan naar Friso. De snieën maakt het ziek in Joert net makkelijk. Maar de politie is binnen motiveerd. Net alleen nog omdat Wouda een wapen had, maar ook omdat het om een collega gaat dat ze orin zitten. Ja, natuurlijk. Ook zeker de eenheid waar hij werkt in Delfzijl, maar ook het team waarin hij werkt, ja, die zijn natuurlijk ook erg ongerust. Dat betekent dat al onze collega's uitkijken naar Friso. En we moeten afwachten of we hem nog terug zullen vinden. Als hier niks gevonden wordt, wat dan? Ja, dan zullen wij nog wel met het team natuurlijk verder gaan naar alle andere informatie die we nog hebben. En dat betekent voor ons nog steeds ook richting het publiek. Hebt u deze collega gezien of misschien eerder gezien, dan zijn wij echt benieuwd naar die informatie als die nog niet bij ons bekend is. Want ja, de dagen gaan zo langzamerhand wel spelen. Hij is inmiddels ruim 3 dagen weg en dat is niet gunstig. Wouda had mogelijk geen eigen auto. Daarom ziet de politie ook naar een mountainbike. Want nota had de ziekenactie geen resultaat hoorn. En er is ont een oersvrouw troszocht, maar de vermiste politieman is net voen. En dan is de wetvierde Sildermoon ook net troszocht worden, omdat er geen concrete onknopingspunten binnen. Sportclub Heerenveen treft thuis PSV in de hele finale van het bekertoernooi. Heerenveen won dinsdag in de kwartfinale de uitwedstrijd in Vitesse met 2-1. PSV wil juist te sterk voor NEC. De hele finale in het Abelense stadion is op 21 of op 22 maart. De organisatie Friesland Hartveilig wil een provinciaal netwerk opzetten van vrijwilligers die met een AED-apparaat mensen reanimeren kunnen die een hartomval krijgen. Na een melding krijgen deelnemers in de buurt van het slachtoffer een sms-berichtje om eerste hulp te aan. Hartveilig Friesland ziet het goed 1000 vrijwilligers. Opsquor toch ontsnapte slachtkool. Die kopen daar in de sleet en maar eruit takelen worden. En dat verhaal rint goed aan, dadelijk een reportage. De provincie Friesland die wil dat de busstations in de provincie skinner en vooral ook veiliger worden. Van de morgen had de provincie voor 1,2 miljoen euro 4 stations oernaam van vervoersbedrijf Arriva. Ben van de master Duisterskwallen en deputaire Kramer zelfs stutsen de handen nu te mouwen in Jesterwouden. En zo'n deze mannen is het busstation in handen van de provincie. Ook de stations van Ljouwert, Heerenveen, Snits en Dokkum binnen oergongen. Er wordt nu begonnen met een grote opknapbeurt, want de busstations liggen er vertut deze bij.
Wij vinden dat, het is nou maar de sneeuw en dan lijkt het natuurlijk wat prachtig, maar het is natuurlijk wel zo dat je hier even wat beter zorgt. Dat de route binnen de bushokjes, de verlichting is 's nachts net altijd lekker goed, de reizigersinformatie is er net. Ja, we willen het even weer via van de mensen natuurlijk zo aantrekkelijk en toegankelijk maatje kennen als het mogelijk is. En dus maak je dit action als je dit nog opknappen kennen. Een koe die het slachten worden zoer, is juist niet jom uitnaaid en vervolgens toch het ijs zakken. De tweejarige koe zegt kans om tussen de veewijn en een sket terug te glippen. Daar bedarde hij op het ijs. Een shovel kwam er rond de post om het beest weer uit het koude wetter te helpen. Doet de koe weer op de poorten stier, wil hij nog een keer uitnaaien, maar dat misleren. Slachter Walburg is net echt onder de indruk, al wie het wel een heel spektakel. Van een heel soort mensen al. Nou, ik het hier mij net goed. Nou, dat een soort extra werk en eigenlijk hoofdluid. Want de koe wordt net meer slachten. De slachter had al een aanbieding gehoord van een persoon die het best keepje wil om er goed voor te zwargen. En ons afvier het Frieske Nijs in deze joert. Zorg voor meer Nijs en video's op uw website omroepfriesland.nl. Ik wens je nog een hele noffelijke jong verder.